Wat leuk dat je zit te kijken. Ik heb een vraag aan jou. Want jij bent waarschijnlijk vaste kijker van Over de Vloer Bij. Ben je dat nog niet, dan zit je naar het tofste kanaal van Nederland te kijken. Als je geïnteresseerd bent in ondernemersverhalen. Nu komt mijn vraag. Hoe leuk vind je dit kanaal? Geef even een reactie wat we moeten verbeteren. Hoe we het moeten aanvliegen en wie jij wilt zien als ondernemer, welke wij gaan interviewen. Ik ben er zo benieuwd naar, kun je dat even laten weten? Verder heb ik natuurlijk wel met jullie te bespreken. Want we hebben een half jaar geleden op Sardinië, vanuit Sardinië, hebben wij een tof interview gemaakt over mijn eigen ondernemerschap. Toen heb ik jullie ook verteld over de Vloer Bij, dit kanaal, hè, waar wij de reacties van willen weten. En we hebben verteld over Social Vikings met een Z aan het eind. En hierover gaan we in deze video jullie meer vertellen. Maar ook ga ik jullie tips geven over hoe je een bedrijf start van nul naar een miljoenenbedrijf. En wij hebben dat gedaan in een half jaar. En we zitten er middenin. En wat doen wij anders dan dat we in het verleden hebben gedaan? En hoe doen wij dat? Zonder vreemd geld. En we knallen gewoon lekker door. En ondertussen wil ik gewoon ook even Terwolde bedanken voor Over de Vloer Bij. Dat we in deze Nissan Qashqai zitten en dat we Stadtenland afrijden om de ondernemers te interviewen. Nou, ik vind het een fantastische auto. Rijdt heerlijk. En last but not least, hij is fantastisch zuinig. Ik neem jullie even mee waar het allemaal in begon. Natuurlijk zijn wij net zoals elk ander bedrijf. Ergens moet je starten. En dat doe je natuurlijk klein. En ik neem jullie even mee in het kantoorpand waar het allemaal begon. En waar we nu, as we speak, als een kippenhokje op elkaar zitten. Echt bloedirritant. We hebben hier een stukje hybride werken. Ben ik geen groot fan van, maar we maken er snel veranderingen. Ik laat jullie eerst even het kantoor zien waar we met z'n allen zitten. Het is echt bizar. Dus hier is het waar het allemaal begon. Dit is het pand. Hier zitten wij namelijk samen met Working Rebels in. Dat is het uitzendbureau waar ik aandelen in had. Die heb ik weer verkocht aan een voormalige eigenaar en dat is jaren. Maar goed, hier is Social Vikings samen met Working Rebels begonnen. We zitten maar liefst in dit kleine pandje met 15 man. We gaan natuurlijk naar een nieuw pand. Ik neem jullie mee. Kaboom! Daar zijn we dan. Zie je dat? Verhuurd. Ja, ja. Social Vikings gaat het hele social media landschap helemaal gek maken. Met short video content. Kom even met me mee, hè. Hey, echt een waanzinnig pand. En dat na een half jaar. We zijn vorig jaar officieel begonnen. Ja, en dat je dan in zo'n pand terecht gaat komen. Ik had het eerlijk gezegd wel gehoopt. Ik visualiseer me dat. En dan ga je er naartoe werken. Het eerste contact legde ik al in oktober neer. En dan praat je alweer over 5 maanden. Want per 1 april gaan we hierin. 5-6 maanden terug. En dan had ik nog niet die omzet. Maar ik wist wel waar ik naartoe ging. Legde dat in de cijfers neer. En ik had een heel duidelijk doel. Hier ga ik naartoe. Dat kunnen we betalen. En zo ga je het realiseren met dit pand. En dat is Social Vikings. Wij zijn de vikingen van het social media landschap. Hoe wij dit binnen een half jaar hebben gerealiseerd. Maar ook hoe wij meer dan 40 klanten bedienen. Met een club van 15 man. We gaan van die 40 gaan we naar 140 aan het eind van dit jaar. Prachtig voordeur. Jaren 30, ik had die droom, die jaren 30 villa en die hebben we dus gerealiseerd. 1 april. Maar dan vragen jullie af, hè, binnen een half jaar, hè, dan groei je met je bedrijf en dan groei je hier naartoe en je bent een startende onderneming. Hè, wat komt er dan allemaal op je pad terecht? Hoe zet je een bedrijf neer? Hoe ga je van 0 naar 5 ton? Hoe ga je van 5 ton naar 1 miljoen? Hoe ga je van 1 miljoen naar 2 en van 2 naar 4 en van 4 naar de maan? En dat zijn de processen en stappen die je als ondernemer voor je kiezen krijgt. In die aantal stappen van omzet moet je hele belangrijke keuzes maken. En een van die keuzes gaat namelijk over kosten. Namelijk, heel veel ondernemers gebruiken de BTW als winst. Het is echt geen grap, dit hebben we namelijk aan Jort gevraagd. Dat is een van onze sponsoren van Over de Vloer Bij. En we hebben het zelfs in verschillende podcasts gehoord. Want BTW is geen omzet, hè? Nee, en leer alsjeblieft goed de balansen te lezen van bedrijven. Dat is een van de grote fouten die heel veel ondernemers maken. En vooral startende ondernemers. De kosten inzichtelijk maken, de stappen die je kunt nemen in het groeiproces als een bedrijf, is misschien wel een van de allerbelangrijkste taken van een ondernemer. Hou je winst- en verliesrekening
dagelijks in de gaten, zodat jij als ondernemer de juiste stappen kunt maken. Want wat ik ook heb gedaan en wat een ondernemer ook dient te doen, is namelijk jezelf wegcijferen. Wat houdt dat dan in, jezelf wegcijferen? Ga jezelf geen management fee uitkeren. Probeer de kosten zo laag mogelijk te houden. Probeer zelfs in het eerste half jaar van een onderneming helemaal geen loon uit te betalen. Waarom? Dan hou je namelijk groeigeld in je zak zitten. En met dat groeigeld kun je investeren in het bedrijf. Dit is precies zoals Social Vikings het ook heeft gedaan. En ik kan het iedere startende ondernemer, kan ik dat meegeven om dat te gaan doen. Want dan kun je de weg naar succes sneller bewandelen. En zonder discipline geen bedrijf. En wanneer je je wegcijfert, wil je één ding, namelijk zo snel mogelijk dat je wel weer management fee kan uitbetalen. Want al die mensen die je aan het werk hebben, die betaal je wel uit en jezelf niet. En dat motiveert ieder ondernemer om nog meer gas te geven om dit te gaan realiseren. En dat is misschien wel een tip die ik altijd mee wil geven aan startende ondernemers. En dan komt natuurlijk de klanten. Met welke klanten ga je in zee? Met welke klanten ga je iets opbouwen en hoe zet je je team neer? En dat zijn allemaal interessante ontwikkelingen en daarover vertel ik je meer. Als je een bedrijf gaat neerzetten, het maakt eigenlijk ook niet in welke branche je zit. Innovatie is echt verschrikkelijk belangrijk. En wij werken ontzettend veel met AI. Dan is niet hetgene AI die het editwerk en dat soort zaken doet. Nee, AI gebruiken wij om bepaalde processen binnen een bedrijf sneller en efficiënter neer te zetten. Gebruik je dit niet, ben je niet opgewassen voor de toekomst. Dat betekent, gebruik de tools die voorhanden zijn optimaal. Afgelopen week had ik ook een post neergezet op LinkedIn. En was ik trots te mededelen dat wij diverse zaken geautomatiseerd hebben. Dat is misschien wel een van de belangrijkste processen van een bedrijf. Maar die post ging over, we hebben nu ook een digitaal systeem waar wij alle social media campagnes in zetten. En dat zijn er nogal wat. We maken meer dan 500 verschillende video's. Daar wil je het overzicht in hebben. Plus, je wilt een professionele organisatie zijn. Je wilt niet met Excel gaan werken, want met Excel maak je namelijk fouten. En ik had een post geplaatst dat wij heel erg blij zijn met een hele mooie primeur. Daar werkt de crème de la crème mee. Wat zijn dat dan? De grootste merken ter wereld. En wij werken met datzelfde systeem. Dat heet Brandwatch. Maak ik ook geen geheim voor. Maar dat systeem dat kost duizenden euro's per maand. Om met dat volume wat wij hebben gebruik van te maken. Zag ik een dag later dat een jong persoon op LinkedIn. Ja, maar wij zijn team Excel. Nou, wat denk je dan? Team Excel, natuurlijk kan Excel voor de start-up fase interessant zijn. Maar wanneer je een professioneel bedrijf wordt, niet. Wanneer je fouten eruit wil halen, moet je dat niet gaan doen. Met Excel maak je de grootste fouten namelijk mee. En daarvoor is automatiseren onder andere heel erg belangrijk binnen een bedrijf. Hiermee zijn we ook als een van de eerste gelijk van start gegaan. Namelijk zo snel mogelijk processen optimaliseren en automatiseren. Dat kan ik iedereen aanraden. Stappen maken. Stappen maken door processen sneller en efficiënter neer te zetten. Want je gaat meteen A, je tijd mee besparen. En een ondernemer kan zijn tijd maar één keer uitgeven. Hè? Ga efficiënt met je tijd om. Durf nee te zeggen tegen verschillende afspraken. Dat is mogelijk. Ga alleen naar afspraken toe die goed zijn voor het bedrijf. Vooral in de opstartfase is dat verschrikkelijk belangrijk. Ga naar klanten toe. Ga kijken wat je daar een meerwaarde kunt bieden. Dat kun je alleen maar doen door goed naar de behoeften van de klant te luisteren. En ga dan 's avonds plannen uitwerken. Dat doe je niet overdag als startende ondernemer. Dat doe je namelijk in de avonduren. Maar zo zit iedereen anders hè, in de wedstrijd. Maar ik weet wel, wanneer je een bedrijf neerzet en ook in de omvang waar wij mee bezig zijn, dat een werkweek, die zijn gewoon in de opstartfase gewoon 60, 70 uur per week. Dat is gewoon, en dan kun je zeggen, ja, maar dat wil ik niet. Ja, dan moet je lekker gaan yoga ondernemen. Maar dat past niet. Dat hoort ook niet binnen deze maatschappij. Daar hoort echt hard werken bij. Ik wil graag ondernemen. Een ondernemen met dingen zijn die leuk zijn, waarmee je ook een meerwaarde creëert voor je klanten. Dat is wat we doen. En daarvoor gebruiken we dus ook al die nieuwe tools. We zijn veel met AI. We hebben ook een sales gerelateerde tool waarmee we werken.
Dat doen we allemaal met Reshark. Dat bedrijf gaan we trouwens ook interviewen. Echt een fantastische onderneming die ons ook weer verder helpt. En dat is heel belangrijk, hè? Zoek partners uit en leveranciers uit waarmee je verder kunt komen. Wanneer dingen negatieve energie kosten, stap eruit en ga door. Ook al denk je, ik wil het niet, stap eruit. Want alles wat negativiteit kost, kost een heleboel tijd. Verlaat snel negativiteit. En datzelfde geldt ook met personeel. Heb je rotte appels ertussen zitten, neem heel snel afscheid en ga door. Rotte appels heb je in ieder bedrijf, maar dat brengt je nooit verder. Dus, en hoe langer je blijft aanmodderen met mensen of met leveranciers of met klanten, gewoon afscheid nemen en weer door. En zo zit ik ook heerlijk in de wedstrijd. En zo ga ik iedere dag positief naar mijn werk toe. En mijn dagen zijn van 7 uur 's ochtends, ook wel eens vroeger. Ik ga er ook wel eens 5 uur af of 6 uur. Ja, tot aan 11 uur 's avonds gaat het laptopje weer dicht. En dat kun je alleen doen wanneer je knijter naar je zin hebt. En heb je dat, kun je waanzinnig groeien met je bedrijf. En hetzelfde geldt met het interviewen van ondernemers. Daar ga ik je wat meer over vertellen. Over de Vloer Bij, waar we alle kennis met jullie aan het delen zijn. Uiteraard, wat ik in het begin van de video ook zei, we zijn heel erg benieuwd naar jullie input. Dus laat ook vooral in je reacties achter wie we nog moeten interviewen. Wat gaat er goed? Wat gaat er minder goed? Wij hebben ook niet altijd alle kennis. En vooral niet over YouTube. Dus neem ons mee wat wij kunnen verbeteren met Over de Vloer Bij. Tobias en ik vinden het waanzinnig leuk om elke aflevering te maken. We krijgen zoveel energie van al die ondernemers die wij spreken. En wij krijgen ook zo vaak de vraag, waar leven jullie van? Nou, wij zijn echt het nummer 1 ondernemerskanaal. Wij komen over de vloer en kijk je achter de schermen bij de ondernemers. En dat kun je niet vergelijken met podcast. En daar ligt meteen ons onderscheidend karakter. Daarvoor heb je sponsoren nodig. Net zoals je vroeger naar een televisie keek. Dat bestaat trouwens ook al niet meer. Je kijkt namelijk alleen maar de content die jij en ik interessant vinden. En dat doe je door ondernemers naar te luisteren en van te leren. Hoe ziet zo'n bedrijf eruit? En wij krijgen weer onwijs veel energie ervan om al die fantastische ondernemers aan het woord te krijgen. Man, wat is dat gaaf. En daarvoor hebben we die sponsoren. Ik had ze al benoemd. Terwolde, het bedrijf die onze Nissan Qashqai, een fantastische auto. En we hebben Jort, het boekhoudprogramma. Hey, hoe cool is dat? Fantastische bedrijven, net zoals het merk Cavallaro, waarmee ik gekleed ben. Wij zijn student for life en we kunnen alleen maar leren. Wij hebben ook niet de wijsheid in pacht, dus neem ons mee in wat jij graag wil zien. En welke ondernemer en wat wij beter kunnen doen. Daardoor maken wij Over de Vloer Bij nog veel interessanter, want we blijven de komende jaren gewoon heerlijk doorgaan met ons programma. Met Over de Vloer Bij gaan wij volgende week ook een fantastisch videootje lanceren. Ik geef je nu al een tipje van de sluier. Ik ga ze namelijk even benoemen, omdat wij er met Social Vikings ook volop mee bezig zijn. En dan heb ik het over waardedrijvers, dus de waardepilaren van een bedrijf. Doe je dit niet goed? Dat betekent dat het bedrijf niet zonder jou kan functioneren. Je kunt aan je bedrijf of in je bedrijf werken. En natuurlijk moet je, als je groter wordt, aan je bedrijf werken. En dat doe je wanneer je de miljoen bent gepasseerd. Dat kan ook nog onder een miljoen, maar dan moet je gewoon snoeihard werken en die systemen gaan neerzetten. En daarna ga je aan je bedrijf werken. En dan heb je 3 hele belangrijke pilaren. Marketing, personeel en automatisering. Dat zijn de 3 pilaren die jij moet neerzetten wanneer je een bedrijf naar de maan wil laten gaan. En daarmee zijn we bij Social Vikings ook iedere dag mee bezig. En marketing is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel. Dit doen wij voor onze klanten. Maar dat betekent dat als wij succesvol in de marketing zijn van onze klanten, dan moet je natuurlijk wel altijd het goede voorbeeld geven. En daarmee zijn we natuurlijk ook bezig. Want we hebben een paar hele mooie samenwerkingen. En die kan ik nu al vertellen. De Formule 2. Richard Verschoor. Die de weg misschien wel naar de Formule 1 gaat maken. Fantastische onderneming. Hebben wij ook al eerder geïnterviewd. Kun je vinden op ons kanaal. Ja, daar worden wij gewoon een van de sponsoren van. Hey, hoe gaaf is dat vanuit Social Vikings. Ik ben er mega trots op, maar ik heb nog een mooie samenwerking en dat is IT for Kids. Het goede doel. Als je als bedrijf zijnde de winst maakt en je doet mooie dingen, vind ik ook dat je moet inspannen voor een goed doel. En dat doen wij voor IT for Kids. We hebben de handen ineen geslagen. We maken toffe content voor ze en dat gaan we natuurlijk ook doen voor Richard Verschoor. En dat is allemaal marketing, goed doel en daarvoor kun je weer groeien
in je bedrijf. En dat is waar wij mee bezig zijn. En natuurlijk hebben we het personeel. En ik zeg altijd student for life. En we hebben allemaal handvaten, want we werken met de nieuwste technieken binnen Social Vikings. En dat maakt dat je als bedrijf zijnde verder kunt groeien. Gewoon een tip. De super trio. Sla die maar op en hou ons kanaal in de gaten. Want we gaan hier heel diep op in. Volgende week ga je gewoon meemaken bij Over de Vloer Bij.